november zijn, gaat als goed is iedereen naar de stembus, want er zijn verkiezingen. Heeft u enig idee op wie die gaat stemmen? Ja, wel enig idee. Dat mag zijn? GroenLinks PvdA. Ik heb enig idee. Ik denk dat het Pieter Omtzigt wordt. Hij heeft met die toeslagenaffaire zoveel last gemaakt in Den Haag, dat ik denk dat hij wel wat kan betekenen voor de toekomst. Op wie gaat u stemmen? Ik ga denk ik stemmen op PvdA GroenLinks. En waarom die partij? Ik wil heel graag dat er toch wat gedaan gaat worden aan de klimaatverandering. Dat is voor mij eigenlijk het belangrijkste. Dus als ik heel eerlijk ben, zou ik liever nog iets radicaler gaan. Maar ik denk dat het heel goed voor het land zou zijn als we gewoon een links georiënteerd kabinet hebben. De boeren, hè? De BBB, vind ik ook een partij die me aanspreekt. Maar ik denk dat Pieter meer statements kan maken. Wat is de gedachte erbij waarop u deze keuze hebt gemaakt? Klimaat vooral. Links, dat het linkse blok gaat winnen, want anders zou ik misschien een kleinere partij doen. Dus daarom GroenLinks PvdA heeft een voorkeur nu. Dat we, ik denk gewoon dat we moeten ingrijpen dat we niet zo kunnen doorleven zoals we nu leven. We leven op te grote voet en dat is, weet je, dat is voor mij, mijn tijd gaat het wat duren, maar voor mijn kinderen, mijn kleinkinderen, zie ik toch wel heel veel problemen komen. Ik ben van mening dat wij heel Afrika niet kunnen huisvesten in Europa. We kunnen hulp bieden al daar, maar we kunnen ze niet allemaal meer bij. Je merkt het aan de zorg. Alles staat enorm onder druk. En dan wil ik niet alle, ik zeg het misschien een beetje cru, buitenlanders verschuldigen. Maar het wordt too much, too much. En dat moet echt wat aan. Mensen in nood moeten geholpen worden. 100% maar economische vluchtelingen. Jammer, die moeten het. Sowieso wat partijprogramma betreft. Maar dus strategisch ook een beetje dat ik toch dat linkse blok ga stemmen. En wat zijn er bijvoorbeeld veranderingen die u wil zien in de partij? Het klimaat. Klimaat, CO2-uitstoot, sowieso, vliegtaks, meer gelijkheid voor de mensen, bedrijven die gaan betalen voor, met belastingen, dat soort dingen. Zeker de grote jongens. Dus dat mag allemaal verminderen? De belasting voor de bedrijven mag vermeerderen. Ja. En maar de CO2-uitstoot? Die moet verminderen, absoluut.